Floor van der Leun uit Warkum is al haast 24 jaar als ZZP'er aan het werk. Doet ze begon, had ze kwaad een arbeidsongeschiktheidsverzekering gehad. Maar dat komt voor haar net uit. Ik heb een te leeg inkomen. En dan zie ik onder een grens, en dat wie dan onder de bijstandsgrens. En toen ik even een skofje ziek wie, toen wie dat ik net tarijkend. Toen kreeg ik net uitkeerd. Toch vindt Floor het tijd worden voor meer zekerheid, voor het geval ze net meer bijsteerd is om te werken. Ik word wat ouder en ik voel me wat minder onoverwinnelijk. Ja, het heeft toch te krijgen, maar dat ik wel eens wat meer denk van ja, er kan wat gebeuren. Op dit stuit binnen meer dan 2/3 van de ZZP'ers net verzekeren als ze arbeidsongeschikt worden. Het Broodfonds speelt het hierop in. Het is een initiatief dat al op meer dan 20 plekken in Nederland bestaat. Er komen heel iets meer broodfondsen bij, want het aantal zelfstandigen groeit. En vaak binnen de reguliere verzekerings te duur. Het Broodfonds bestaat uit een lidsgroep mensen die elkaar alle keer kennen. Iedere deelnemer heeft een eigen broodfondsrekening. En op die rekening stort je je maandbijdrage. En op het moment dat er dan een van de deelnemers ziek wordt, dan krijgt hij van al die rekeningen een schenking. Wat in totaal voldoende is om je inkomen van te hebben en je lasten mee te kunnen dekken. Van de middag hadden zaakkundigen van het Broodfonds in Baat een eerste informatiegeerkomst te houden voor zo'n 20 Friese zelfstandigen. Het liep het meubelstoffeerder Anke Seunen wel wat. Dat is een hele zeer betaalbare verzekering, omdat je het met elkaar doet. Er zit niks tussen, geen grote gebouwen, dikke auto's, enorme salarissen. Het is gewoon voor elkaar en door elkaar. Er binnen tussen de 20 en 50 ZZP'ers nodig om het Broodfonds op te richten. Floor denkt er nog hoe na. Ik heb bijvoorbeeld vragen over inderdaad, wat gebeurt er als iemand wat risicovols doet? Of wanneer iemand van al heel vaak ziek blijkt te wezen. Al dat soort vragen heb ik wel. Wat dus daar dan mooi?